Was de film The Mars King's Daughter uit 2023 de beste film ooit gemaakt? Nee, helaas niet. En ik had er best wel erg op gehoopt dat dat hem wel was. Ik had gezegd, misschien wordt dit de beste film ooit toen ik de trailer zag. En ik heb er echt meer dan 500 dagen op gewacht. Dit is mijn review van The Mars King's Daughter. En oh ja, ook van The End We Start From. The slaves that take revenge against an emperor. This prophecy is how they enslave us! You still are the emperor. De hoofdrollen in deze film worden gespeeld door Ben Mendelsohn en Daisy Ridley. Ben Mendelsohn ken ik van Captain Marvel, maar ook van Rogue One, A Star Wars Story. En van vorig jaar's To Catch a Killer, wat een verrassend goede film was. En Daisy Ridley ken ik eigenlijk nog niet heel goed, ik ken haar echt alleen van Star Wars. De director van de film was Neil Burger en hij is een soort van nieuweling in het vak. Hij heeft een paar dingen al wel gedirect, maar ik had nog nooit iets van hem gezien. Over het algemeen is de wereld kritisch op deze film. Hij heeft namelijk een 5,9 op IMDb en maar 43% op Rotten Tomatoes. Dat is helaas niet een supergoeie score. In de film aan het begin wordt Helena, die gespeeld wordt door Daisy Ridley, geconfronteerd dat haar vader nog leeft. De bekende Mars King, een crimineel die gespeeld wordt door Ben Mendelsohn. En daarmee neemt een soort van de spanning toe. Your father, Jacob Holbrook. When was the last time you spoke to him? Haar vader is dus ontsnapt en die is op zoek naar haar. He and another prisoner escaped last night. En haar vader is destijds opgepakt omdat hij haar, de moeder van Helena en Helena zelf, voor meer dan 12 jaar een soort van opgesloten hield in een hutje op de hei. The so-called Marsh King abducted Beth Erickson and held her for 12 years in the wilderness with the daughter she gave birth to while in captivity. En hoe verder de film eigenlijk loopt, hoe meer een soort van de angst hoort toe te nemen voor haar vader die terugkomt en op zoek is naar haar. What's going on, Helena? I feel like he's here. De film die heeft echt een paar ontzettend gave thriller aspecten waarin je echt helemaal meegaat in het verhaal. Has that been in your room the whole time? Mm-hmm. En natuurlijk op het einde van de film wordt zij geconfronteerd met haar vader en ontmoeten ze elkaar. En dan ben je natuurlijk benieuwd naar hoe gaat die ontmoeting. We can still all be a family. Het tofste aan de film was eigenlijk hoe ze probeerde een thriller te zijn, zeg maar. Er zaten echt goede scènes in. Alleen overall, het verhaal deugt gewoon net niet goed genoeg. Ik hoopte dat het een beetje een soort van To Catch a Killer was. Wat ik vorig jaar echt een fantastische film vond. Maar eigenlijk was het gewoon by far niet wat dat was. Toch heb ik wel heel erg genoten van de film. En krijgt de film van mij een 6,9. En daarmee staat de film gelijk aan films zoals The Lion King uit 2019 en Forrest Gump. Oh ja, en ik was ook nog naar The End We Start From. En ik moest googlen waar de film over ging voorafgaand aan deze review. Wat niet een goed ding was, want ik heb die hele film gezien. De hoofdrol wordt gespeeld door Jodie Comer. Die kende ik daarvoor nog niet, maar daarna ben ik ook naar de film The Bike Riders geweest, waarin zij de lead speelt. Ik was gedurende de film ervan overtuigd dat dit misschien wel de slechtste film die ik ooit gezien heb kon worden. Maar toen opeens kwam Benedict Cumberbatch binnenlopen met echt een fantastisch optreden als acteur. En de film werd toen iets beter. Toen vond ik het opeens niet meer de allerslechtste film ooit. De director van de film is Mahalia Bellow. En die naam mag je meteen weer vergeten, want Wikipedia weet niet eens wie het is. De film krijgt net als The Mars King's Daughter een 5,9 op IMDb, maar een score van 88% op Rotten Tomatoes. En daar kwam ik oprecht met mijn hoofd niet bij. Ik vond het echt zo slecht. De film gaat over een zwangere vrouw in een regenbui. What you miss doesn't exist. Het enige wat de film goed maakt zijn scènes zoals dit. En de cameo van Benedict Cumberbatch. De film was een soort van heftig op een nare manier. Niet op een hele heftige manier, maar echt gewoon vervelend. En de karakters die deden soms dingen waarvan je denkt, oh, daar gaat later in de film nog iets mee gebeuren. En dan komt dat helemaal niet terug. Ik raad niemand van jullie ooit aan om The End We Start From überhaupt te kijken. En zeker niet om er geld voor te betalen om ervoor naar de bioscoop te gaan. Ik geef de film The End We Start From een 3. En daarmee staat de film gelijk aan films zoals Net als in de film
en Insidious The Red Door. En aangezien er straks een top 10 volgt van de 10 films waar ik afgelopen tijd voor naar de bioscoop ben geweest, gaan de twee films waar ik het langst geleden voor naar de bioscoop ben geweest uit de top 10. En dat zijn in dit geval Argyle uit de 25e aflevering en June Part 2 uit de 26e aflevering. En dan komen de films The Mars King's Daughter en The End We Start From in de top 10. En dan gaan we snel kijken naar de top 10. Op 10 staat nog steeds met een 2,2 Challengers. It wasn't even like tennis, it was an entirely different game. Op 9 staat met een 3 de film van deze week, The End We Start From. Where are you going to go? Home. Going home. Op 8 staat Civil War. I'm guess aware there's like a pretty huge civil war going on all across America. Op 7 staat Kung Fu Panda 4. I'm not gonna be the dragon warrior anymore. Op 6 staat Furiosa, A Mad Max Saga. To get home, Furiosa fought the world. Op 5 staat The Fall Guy. You are literally the last person on earth I want to see slap the shit out of you. I really could. Op 4 staat Godzilla X Kong, The New Empire. Kong. Godzilla, they can feel it too. Op 3 staat Kingdom of the Planet of the Apes. Are you familiar with the concept of evolution? Op 2 staat met een 6,9 ook de film van deze week, The Mars King's Daughter. We can still all be a family. En op 1 staat met een 7 de film Hitman. No, I don't buy it. What? You're not a hitman. En aangezien ik jullie ook graag nog vertel over de afgelopen series die ik zelf thuis heb gezien, komt die top 10 nu. Op 10 staat Tales of the Empire, seizoen 1. Why do you seek imperial favor? Op 9 staat X-Men 97, seizoen 1. Everything he fought for now belongs to me. Op 8 staat met een 5,9 The Bad Batch, seizoen 2. Een animatie Star Wars serie over een groep clones die de strijd aangaan met de Empire. This is the top team. The rogue clones on the run from the Empire. Op 7 staat The Punisher, seizoen 2. I dreamed about The Punisher every night. He thinks that he has the right to judge me. Op 6 staat met een 6,9 The Acolyte, seizoen 1. Een serie over een tweeling die een soort van waar de een de goede is en de ander de slechte is in het Star Wars universum. En je heel veel Jedi voorbij ziet komen. What happened? I sensed darkness. Op 5 staat met een 7,1 Afterlife seizoen 2. Een serie over een man die zijn vrouw verliest en vervolgens de zin van het leven opnieuw probeert uit te vinden. Be strong. Everybody's struggling. It's not always their fault. The last thing you should do is drink alone. Op 4 staat Arcane, seizoen 1. Power doesn't come to those who are born strongest. It comes to those who will do anything to achieve it. Op 3 staat Legends of Tomorrow, seizoen 1. Of all the people who ever lived, I chose you 8. I certainly hope that you won't let me and the world down. Op 2 staat met een 8,2 het tweede seizoen van Legends of Tomorrow, waarin de Legends of Tomorrow de strijd aangaan met Damian Dark en Ebert Tom, de Reverse Flash. Echt weer een super spannend seizoen. En beter dan het eerste seizoen. Hello, Ebert. Mr. Dark. Relax, Captain. We got this. En op 1 staat nog steeds The Flash, seizoen 1. I've spent my whole life searching for the impossible. Never imagining that I would become the impossible. Dan wil ik jullie graag heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Volgende keer zijn we er opnieuw en dan gaan we het hebben over Bad Boys Ride or Die. Laat zeker weten of je Bad Boys al gezien hebt, wil zien of wat je ervan vond. Dan neem ik dat zeker mee in mijn review. En ik ben heel erg benieuwd of jullie er volgende week weer bij zijn. Dus laat dat ook zeker weten in de reacties. Dan zie ik jullie hopelijk dan. Tot ziens, tot later.